Zo. Dat zit erin. Lekker gegeten, jongens. Oh, 4 gangen met pudding toe. Zo, dit was een kerstmaal van de kerk voor de daklozen en de nooddruftigen. Dat wordt veel gedaan. Ik heb de hele week al gratis gegeten. Ik ga van kerstmaal naar kerstmaal. En ik sta er ook mee in de krant. Moet je kijken. Wat van het leger des heils. Moet je kijken. Kijk, hier links zit Theo, rechts zit Joop. En daartussenin, daar zit ik. Het is een beetje vaag, maar ik ben het wel. En er staat ook bij, tijdens het 4-gangen-menu werd er ook gezongen door het koor van het leger des heils. Ja, dat is wel een beetje vervelend dat ze dat dingen tussendoor gaan doen. Dus dan staat het eten op tafel, loopt het water je in de mond. En dan moet je ineens bidden. Of je moet naar een kerstverhaal luisteren. Maar zingen is niet zo erg. Want als ze zingen, dan kun je er gewoon doorheen eten. Nee, er wordt heel veel gedaan voor de nooddruftigen. Ik wist eerst niet wat dat was, nooddruftigen. Ik dacht, dat is iemand in hoge nood. Die moet ruften. Maar dat is niet zo. En je krijgt leuke dingen mee. Hier een tas van de kerk, Merry Christmas. Er zitten koorsen in, een banketstaf en de kerstcadee van André Hazes. Ja, wat ik daarmee aan moet, dat weet ik ook niet. Oh, wacht even. Van Kooten, Van Kooten. Ha, die Dirk. Zeg, Van Kooten, heb je zo'n cd-apparaat? Heb ik, ja. Oh, goed. Nou, dan kom ik eerst de kerstdag bij je langs. En dan gaan wij samen André Hazes draaien. Dat vind jij ook mooi? Dat gaat niet, Dirk. Oh. Nou, dat ga ik niet. Dan kom ik toch tweede kerstdag. En dan neem ik mijn eigen kaarsje mee. En mijn banketstaf gaan we lekker smullen en luisteren naar Hazes. Tweede kerstdag ben ik ziek, Dirk. Was ik ziek. Dat kan ook niet. Nee, spijt me. Nou, jammer. Nee. Niks aan te doen. Jammer. Dan ben je, meneer de Bie, hoef ik natuurlijk ook niet om te komen, hè? Nou, ik ga naar een beauty farm in de Ardennen. Nee, dacht ik wel, meneer de Bie. Hè, die altijd zo zijn mond vol heeft over de toestand in de wereld. Over de arme vluchtelingen in Joegoslavië. Komt er eens een nooddruftig aan zijn eigen deur, is die man niet thuis. Maar Dirk, er wordt toch wel iets georganiseerd voor jou tijdens de kerstdagen ook? Is nee, iets? Dat is het nou juist, joh. Dat doen ze allemaal ruim van tevoren. Dat ze ermee in de krant kunnen komen te staan. Ah. Kijk eens wat wij doen voor de nooddruftigen, ja, begrijp je jammer. Wel? Maar ja, ik vind het wel. Verkoopt dit prettige dagen, hè? Dankjewel, Dirk. Jij ook. Merry Christmas. Jij ook, hè? En de Bie. Ja. Dat je echt niet dood van Ardennen. Ja. Dag. Zo. Dag, Dirk. Nou ja. Maandag, dinsdag, woensdag. Ik heb nog 4 maal een gratis kerstmaal. En dan ga ik mij zo ongans eten dat ik gewoon de beide kerstdagen kan uitslapen. In een plantsoen of weet ik veel. Ik zie wel. We komen er wel doorheen. Hallo, joh. En lekkere bolletjes. Nou zeg, ook voor mij. Want ik heb de oproep gehoord, hoor. Ik heb de oproep gehoord. Ja, dat mag alle twee. Oh, dat mag alle twee. Nee, nou, dat mag niet. Mag ik niet afnemen. Ik mag wel een paar bolletjes wie nu hebben geen. Een paar bolletjes om mij te nemen of zo. Ja, hartelijk dank. Stop het, dat is het sociale gezicht van de VVD, hè? Exact. Ja, dat mag ik graag zien.